Welkom bij een nieuwe projectvideo van Maatwielen. Vorige week kwam er iemand langs die had een nieuwe fiets gekocht, een tweedehands fiets. En die wilde zijn wielen laten nakijken, dit achterwiel. En wat gelijk opviel was dat er geen kogeltjes in de naaf zaten, wat wel opvallend is. Dit is een zogenaamde Cupconus naaf. Dus er zitten losse kogeltjes in. Maar er zaten geen kogeltjes in, dus vandaar dat er natuurlijk een hoop speling in de naaf zat. Hieruit blijkt trouwens maar weer dat je moet oppassen met dingen via Marktplaats kopen. Het naafprobleem kan makkelijk worden opgelost. Nieuwe kogeltjes erin. Eventjes op internet zoeken welke kogeltjes erin moeten. Maar in dit geval 1/4 inch kogeltjes. Nieuw vet erin. Eerst goed schoonmaken natuurlijk. Wat dan heel belangrijk is dat je ook het schroefdraad goed schoonmaakt. Want als je dat niet doet en je gaat de naaf in elkaar zetten en hier zit vuil op, dan draai je zo het vuil, als je de konus erop draait, draai je zo het vuil weer in de naaf. Dus dat is niet de bedoeling. Ook zag ik op één konus dat er wat donkere plekjes zaten en lichte putjes, kleine putjes. Die heb ik met deze machine, dit machientje, heb ik dat wat wat minder kunnen maken. Wat kunnen polijsten, zodat het iets beter geworden is. Het is nog wel voldoende. Dus dat ga ik zo doen. Vervolgens ontdekte ik dat de velg, dat er scheurtjes zaten in de velg. Dus ja, je kunt de naval in orde maken, maar als de velg natuurlijk kapot is, dan ben je nog nergens. Op internet heb ik gezocht of ik precies deze velg kon vinden. Heb ik wel gevonden, maar die velg bleek toch weer niet op voorraad te zijn, etc. Uiteindelijk heb ik voorgesteld om een velg van een ander merk te nemen, een andere 20 graads velg, die volgens mij moet passen. Dit is ongeveer 30 mm hoog. En de velg die ik dus ga proberen is deze velg van DT Swiss. Deze is 32 hoog. Maar hier hoort een ringetje achter te zitten, dus uiteindelijk is de hoogte iets minder qua spaaklengte. Dus dat ga ik zo proberen. De spaken in dit wiel worden gewoon hergebruikt. Alleen de nippels kunnen niet worden hergebruikt omdat deze wat te dik zijn. Die passen niet in die DT Swiss velg. Maar dan heb ik andere nippels gevonden die wel passen en die ook, het zijn aluminium nippels die wel passen en goed sterk zijn ook. Deze oplossing kan eigenlijk alleen als de rijder niet al te zwaar is. Want er zitten maar 20 spaken in het achterwiel. Dus als je echt een rijder hebt van 90 kilo of zo, dan kun je toch beter of de originele velg nemen. En dan nog is het niet ideaal. Dus iemand die echt wat zwaarder is, moet gewoon wat meer spaken nemen. Maar deze rijder is 60 kilo, dus dat kan makkelijk, dat is geen probleem. Oké, dus ik ga eerst beginnen met de naaf in orde te maken, nieuw vet erin, nieuwe kogeltjes. Vervolgens ga ik het wiel demonteren om de andere velg erop te doen.
De naaf is nu klaar. Er zitten nieuwe kogeltjes in. Nieuw vet. En draait goed. Spelingsvrij. Zit goed vast. Body draait ook goed. Er zit geen speling op de body, dus dat is goed. Ik ga nu dit wiel uit elkaar halen. En kijken of de nieuwe DT Swiss velg of die mooi past. Ik verwacht het van wel. Oké, het wiel is nu aan elkaar. Ik heb de spaken hier gesorteerd, schoongemaakt. Ik merkte wel dat aan de bodykant dat de ketting een keer... de ketting is een keer tussen de naaf... of tussen de kransjes en de spaken gekomen. Dat kan ik hier zien. Dat is op zich niet zo heel erg. Een paar spaken waren een heel klein beetje krom, maar die kun je gewoon een beetje recht buigen. Dit zijn hele sterke spaken dus. En omdat het gewicht van die rijder ook niet zo veel, niet zo hoog is, is dat niet zo'n probleem. Ik kan deze nog eventjes iets... Zo, er zit één spaak die niet los wil komen. Dat is niet zo erg, want we gaan hier toch de nieuwe velg erom doen. Dus dan moet hier toch een spaak in natuurlijk. Dus dat maakt niet zo uit. Oké, ik ga dus nu de nieuwe velg monteren. Bij deze velg van DT Swiss horen ringetjes gebruikt te worden. Dit soort ringetjes die liggen in het velgbed. Dat is om het wat sterker te maken natuurlijk. Deze velg heeft zogenaamde angled drilling, dus die zijn schuin geboord. Dus hier zitten 20 gaten in natuurlijk. En 10 gaten zijn zo geboord, zodat de spaken die kant op lopen. En 10 gaten zijn zo geboord voor de spaken die kant op lopen. Dus ik begin met deze spaak. Hier heb ik alvast 10 nippels met die ringetjes eronder hier klaargemaakt. Wat vet onder de nippels doen altijd, zodat je wat minder wrijving krijgt tussen de nippel en het ringetje. Dus dan ga ik deze kant, de bodykant ga ik nu in de velg doen. En dan kijken of de spaaklengte ongeveer goed is. Ik verwacht in ieder geval dat of de spaaklengte is meteen goed, of ik moet misschien nog een keer uit elkaar halen en een extra ringetje eronder doen. Maar ja, dat moeten we even afwachten.
Ik heb nu één kant ingeregen. Ik heb het eerst met één ringetje geprobeerd. Dus één ringetje onder de nippel, dat bleek niet voldoende. Alle nippels weer los moeten draaien en een extra ringetje eronder moeten doen. En nou zie ik, uit ervaring weet ik nu dat het de goede lengte is. Overigens is het bij straight pull naven, dit is een zogenaamde straight pull naaf. Daar zitten spaken in met een rechte kop. Zoals hier, rechte kop. Bij dit soort naven is het lastiger om de exacte lengte te bepalen. Dus vandaar dat ik dus 1 keer geprobeerd heb en nu weet ik wat ze juist. Dus ik heb 2 ringetjes gebruikt. Maar als je een gewone flensnaaf hebt, dan kun je gemeten en dan is het in 1 keer goed. Maar bij straight pull kun je soms wat moeten proberen. Behalve natuurlijk als je zo'n straight pull naaf hebt waarvan de afmetingen bekend zijn. Dus als je zo'n naaf nieuw koopt in de winkel, dan zit er meestal een overzichtje bij van de afmetingen en dan kun je het exact bepalen. Maar omdat ik het hier niet exact weet en het ook vrij moeilijk te meten is, heb ik toch een beetje moeten proberen. Maar het komt goed. Andere kant zit er ook in. Nou, ik zie al dat het goed komt. Dus ik ga zo de spaak op spanning brengen. Het wiel afmaken. Deze oplossing is eigenlijk alleen mogelijk als de rijder niet al te zwaar is. Omdat dit wiel heeft 20 spaken. Het is een achterwiel. Dus als je een wat zwaardere rijder zou hebben, dan zou ik de spaakspanning hoger moeten brengen dan waarvoor de velg eigenlijk geschikt is. Normaal als je een rijder van 90 kilo hebt, zeg maar, dan zou je een achterwiel hebben van 32 spaken. En dan hoef je de spanning van de spaken wat minder hoog te doen dan als je natuurlijk een achterwiel hebt van 20 spaken. Dus deze rijder is 60 kilo. Ik hoef de spanning niet zo heel erg hoog te doen. Ook al omdat dit dikkere spaken zijn. Dus de spanning hoeft wat minder hoog. En dan blijft de velg gewoon goed. En is het gewoon een goed wiel voor een lichtere rijder. Oké, het wiel is nu klaar. Voor de volledigheid, dit was een Shimano RS30 wiel. Ik wilde dit vooral laten zien omdat het interessant is om te kijken wat er mogelijk is met systeemwielen. Of met fabriekswielen zoals ze het noemen. Dit is een behoorlijk arbeidsintensief project. Dus het zal niet altijd interessant zijn voor de klant om dat te laten doen. Maar ik vond het in dit geval leuk om daar een video over te maken. Om te laten zien wat er mogelijk is en waar je op moet letten. Oké, ik hoop dat u het interessant vond en tot een volgend project.